Dit is Wat een Pleetje. In dit programma gaan 6 amateurfotografen de strijd met elkaar aan. Wie maakt de mooiste foto's? Alle fotografen verzamelen zich voor de eerste ontmoeting in kasteel De Keverberg in Kessel. Welkom kandidaten in kasteel De Keverberg. In dit prachtige kasteel gaan we de opdrachten beoordelen en bespreken. Leuk dat jullie meedoen. We gaan op zoek naar de beste amateurfotograaf in de regio. En wie gaat er nou met die eer vandoor? Na een selectieprocedure zijn de 6 kandidaten geselecteerd door een jury onder leiding van fotograaf Dick Holthuis. Hij zal de fotografen onderwerpen aan verschillende opdrachten. Dick, jij bent de juryvoorzitter, hè? Wat kunnen de kandidaten verwachten? De kandidaten kunnen verwachten 4 opdrachten, zoals we die hebben voorgelegd. Te weten een dorpsportret, een foto maken bij het draagsteken, een opname van een sport naar eigen keuze en het maken van een portret rondom het kasteel De Keverberg. Spannend. Ja, heel spannend. En tevens een uitdaging. Ja, dat is denk ik zeker een uitdaging, absoluut. Voor hun is het een uitdaging, maar voor ons is het ook een uitdaging om het alles toch een beetje op waarde te weten te schatten. En we zijn heel erg benieuwd. We wensen ze heel veel succes. Toi, toi, toi. De komende weken gaan de fotografen er alles aan doen om te laten zien wat ze kunnen. De winnaar van het programma krijgt een rol bij het maken van de cover van Fine Magazine. De cover is natuurlijk altijd de blikvanger, de eye-catch van het magazine. Ligt overal, zie je overal. Dan moet je meteen iets hebben van wow, hier wil ik in kijken. Dus nou goed, heel erg leuk dat de winnaar daarmee aan de slag mag. Dus dat vinden we echt heel erg leuk. We zijn heel benieuwd wie dat gaat worden en hoe het eruit komt te zien. Maar ja, het is natuurlijk een unieke kans denk ik voor de deelnemers. Dick, de eerste opdracht. Vertel, ik ben benieuwd. De opdracht is, maak een dorpsportret van de kern waar je woont. We willen in 1 foto zien welke kern het is en wat er te zien is. Dan heb je nog tips voor de opdracht, voor de eerste opdracht? Jazeker. De tips die we hebben, denk niet alleen aan een kerktoren of aan een dorpsplein, maar denk ook eens, waar komt de toerist voor? Wat doen de mensen en waar is de kern gelegen? En zouden zij die opdracht al nooit eerder gedaan hebben? Misschien, maar dat maakt het alleen maar makkelijker voor hen. Succes! Ik ben Marco Hermans. Ik ben 57 jaar. In november word ik 58. Ik woon in Helden vanaf 1990 alweer. Van oorsprong van Baarlo. Wie ben ik? Ik ben getrouwd met Carolien. Ik heb 2 kinderen, Wouter en Renske. Wouter woont inmiddels in Maasbree sinds vorig jaar. Mijn dochter woont nog thuis, maar ik denk dat ze binnenkort een keer uitvliegt. Ik heb een drukke baan. Ik ben projectleider bij een bouwbedrijf in Limburg. Daarnaast, ik heb een bestuursfunctie bij Van Varen Sint-Cecilia. Ik zit in diverse commissies waar ik een beetje de voelhorens in heb. Dat vind ik leuk om te doen. Ik ben betrokken bij de stichting OPA, Oud Papier Actie Helden. Ik ben betrokken bij Blauwbloed, daar ben ik actief deelnemer van. Eigenlijk een beetje gek van de leuke dingen die je dan tegenkomt. Hè. En daarnaast heb ik ook nog een beetje tijd voor fotograferen en wandelen. Nou, fotografie vind ik leuk, wandelen vind ik leuk en ik heb er een combinatie van gemaakt. Dus in de vrije tijd die ik dan nog over heb, ben ik veelvuldig te vinden in Limburg, zeg maar. Met name in Peerlemaas en de natuurgebieden. Hier in de Beemd of in Vlakbroek, Koningslust. Maar ook in Weerterbos of in Zuid-Limburg ergens. Het geeft een beetje rust. Ook in mijn hoofd, hè. Want je hebt toch een drukke baan. En je moet toch een keer een beetje afleiding hebben. Hè. Nou, de natuur, je bent alleen. Heel veel te zien. Heel veel mensen vragen ook als ik foto's maak, want ik publiceer ze dan ook op Facebook. Hè. Vind ik leuk om te doen. Dat mensen kunnen meegenieten. Die vragen dan ook, waar heb je die bij gemaakt? Waar heb je die gemaakt? Ik zeg, ja, bij jullie in de achtertuin. Alleen, ja, je moet het wel willen zien. Hoi daar. Hiya. Het moeilijke is denk ik dat je een opdracht krijgt. Tenminste, dat lijkt me dan. Hè. En dan, dat je dan die opdracht, dat je daar invulling aan gaat geven. Maar anderzijds, ja, moeilijk is ook weer een uitdaging.
constant sta je aan als je bent, aan het fotograferen bent. Want je bent overal kijken van waar is wat te zien en wat is dan leuk voor een foto te maken. Ik heb er eens over nagedacht, hè, wat moet je dan hier in ons Schoonhelge dorp, wat moet je daar dan fotograferen? Ja, en dan kom je denk ik al heel snel bij de Pool, het dorpsplein. Hè. Ondanks dat jullie een opdracht schreven van kijk ook eens verder als het dorpsplein. Hè. Ik denk ja, Helge, dan moet je ook de Pool erbij betrekken. Dus ik heb ga een foto maken, denk ik van het kiosk van de kerk. Misschien ook wat mensen die voorbij komen, want Helge is best wel leuk als je gaat denken aan toerisme, fietsen. Er zijn heel veel fietspaden en dergelijke. Dus ik denk dat ik zo'n combinatie ga maken. Dit lijkt me een mooi plaatje om te maken. Er zit toch de pool, de kerk, misschien nog een fietser. Ik heb er een aan. Nou, ik heb die mensen gevraagd, ja, dat is natuurlijk afhankelijk van, komt er een fiets langs. De mensen gevraagd om even een rondje terug te maken. Dat ze de fietser langskomt en ik probeer dus door beweging in de foto te krijgen door de sluitertijd langzamer te zetten. Dus dat die in wezen wazig in de foto komt en daardoor dat ik een beweging in de foto krijg. Dus. Kom eens aan. Ja, helemaal perfect. Helemaal goed. Super. Goed zo. Ja. Veel plezier. Ik ben Marta Verstappen. Ik ben gehuwd met Harry Beumers. En ik heb 3 zonen, waarvan 2 nog in leven zijn. Kleinkinderen heb ik. En mijn hobby's zijn lezen, fotograferen natuurlijk. Ik ben vrijwilligster bij het Dok Theater, gastdame. Heel leuk werk. En dan sinds 1,5 jaar zit ik bij een fotoclub om wat meer inspiratie te krijgen. Eigenlijk vanaf dat ik 18 ben heb ik gefotografeerd, maar de kiekjes, hè? Gewoon de familiekiekjes, dingen vastleggen. Niet direct van, goh, ik wil hele mooie plaatjes maken. Dat is eigenlijk iets van, ja, latere tijd. Nu vind ik macro heel leuk. Ik heb een macrolens gekocht, maar ontzettend moeilijk om daar goede foto's mee te maken. Wat vind ik leuk aan foto's maken? Oh, dat is een goede vraag. Eigenlijk alles, behalve portretten maken. Daar heb ik, dat zint mij niet dat, nee. Bloemen, natuur, kunst, eigenlijk van alles. Maar portretten vind ik moeilijk gewoon. Nou, ik ga gewoon met mijn fotostel loop ik naar Beringen toe en onderweg kijk ik al van, is er iets wat ik zou kunnen knippen? En ja, dan begin ik gewoon te knippen van, dus een keer een kikkerperspectief of gewoon recht toe, recht aan. Spelende kinderen, net wat ik zie, wat ik denk, dat zou wel eens mooi kunnen zijn voor een foto.
ik kan een keer een hondendrol knippen of een koeiendrol. En ik denk dat er niet veel mensen zijn die dat willen doen. En ja, als je daar een foto van hebt, dan zien ze pas hoe mooi zoiets kan zijn. Wat ik hier een beetje geprobeerd heb, is om de mozaïek met de wiekslag op de foto te zetten. Want ja, de wiekslag is toch typerend voor Beringen. Daar komen alle verenigingen. Dus, en de Beringse gemeenschap heeft ook hier die mozaïeken gemaakt. Ik knip eigenlijk altijd hapsnap. Ik bereid nooit iets voor. Dus we gaan fietsen of we gaan wandelen. Ik heb praktisch altijd een camera bij me. Of deze, of een kleintje wat ik in mijn zak kan steken. En dan roep ik wel eens, oh, ik wil hier even een foto maken. En dan kijken ze al zo'n beetje bedenkelijk van, oh, moet alweer stoppen. Dus vandaar denk ik dat ik ook altijd maar snel even knip. En nooit iets van, oh, ik ga eens echt aan het wandelen om foto's te knippen. Maar dan lees je zoveel over fotografen en die zeggen dan, oh, je moet dit doen en je moet dat doen en dat licht kijken en die tijd van de dag. En dan denk ik, ja, 's morgens lig ik liever in bed dan dat ik heel vroeg opsta voor de zonsopgang te zien. Hoewel, ik zou best graag willen fotograferen, maar dat opstaan vind ik wel moeilijk. Ik ben G. van den Heuvel, ik ben 65 jaar, ik woon in Baarlo sinds 1988, ben getrouwd en ik heb 2 kinderen, 28 en 26 jaar en mijn hobby is fotografie. Die hobby is eigenlijk ontstaan door een vriend van mij die fotografeerde, dat was ergens in de jaren 80, begin jaren 80. En die heeft me eigenlijk een beetje, ja, gek gemaakt. Ik heb een fototoestel gekocht en ik ben gaan fotograferen en dat was puur alleen een vakantie eigenlijk. En later toen wilde ik iets meer en met name met reisfotografie, ik reis ook heel graag. En ja, zodoende. En ja, dan zie je ook andere fotografen verschillende foto's maken. Ja, dat probeer je dan na te doen, dus dat is het begin eigenlijk een beetje. En uiteindelijk ben ik in 1992 ben ik bij Fotoclub in Venlo gegaan. Daar ben ik nog steeds bij. Dat is dit jaar bijna 33 jaar. Ja, en het leuke is dat je dan met soortgenoten bent. En ja, die steken je aan en je leert er heel veel van. Het meeste waar ik mee bezig ben is architectuur. Af en toe natuur, maar in de natuur probeer ik toch ook heel veel met lijnen en zo te werken. Met architectuur heb ik dat ik heel veel in Photoshop de spullen recht zet, zeg maar. Dat kreeg ik vaker te horen dat ik op de fotoclub de mensen dat ik dat tot een kunst verheven heb op de een of andere manier. Omdat ik werk niet met die lenzen die dat dus normaal gesproken heel makkelijk oplossen. Dus ik moet het zelf doen. En ik kreeg er altijd wel positief commentaar op. Ja. We gaan naar de kern, we gaan naar Baarlo. Dan heb je bij de kerk is een wasplaats. Het is een beetje een nostalgisch plaatje. En van daaruit wilde ik eigenlijk onder de doorkijk door, zeg maar, dan krijg je rechts de kerk. Die kregen we er niet op, denk ik, maar ja, dat weet ik wel zeker trouwens. Maar in ieder geval iets van het café Centraal.
Nou, ik ben dus analoog begonnen en het leuke van analoog is dat je dan eigenlijk niet meteen ziet wat je hebt gedaan. En ik ben toen in Venlo bij een fotozaak ben ik een keer op een zaterdagmorgen naar binnen gelopen en gevraagd of hij mij een beetje wegwijs kon maken en dat ik het zwart-wit werk wilde gaan doen. Toen heb ik via een collega allemaal spullen kunnen overnemen. Ik heb dus wel zelf ook nog analoog geprint. En gaandeweg gingen we richting het digitale, zeg maar. En met 2 kleine kinderen in huis was dat wel heel handig. Want als ik analoog wilde ontwikkelen, dan moest ik dat in het weekend doen. En dan werd de badkamer vanaf zaterdagavond 8 uur ingeruimd. Dan afgezaagd de deur, de bakken erop, alles afgeplakt. En dan tot 1:05 's morgens en dan hopen dat er wat leuks uitkwam. En meestal waren dat met een beetje geluk 3, 4 foto's waar ik dan wel echt tevreden over was. Ja. Ik ben Saskia Hoebe, ik ben 49 jaar, getrouwd, Jarno Hoebe en we hebben 3 kinderen, Skip, Kes en Raaf. In de corona-periode heb ik een camera, eigenlijk mijn eerste echte camera gekocht. En toen was het nog zo dat je in isolatie moest. Dus we hebben achter een kiert en toen heb ik een week in de kiert gewoond. Met mijn camera heb ik alleen maar YouTube-filmpjes gekeken en zodoende ben ik eigenlijk helemaal verslaafd geraakt aan fotograferen. Ik begon met paddenstoelen en lieve heersbeestjes en die dingetjes allemaal. En dat was het op een gegeven moment net niet. En ja, we hebben 2 honden en toen ben ik met de honden begonnen en dat vind ik helemaal leuk. Ze zijn spontaan, ze doen meestal niet wat je wil. En dat is eigenlijk wat ik het leukste vind. Het spontane. De eerste opdracht is dorpsportret. Mijn idee was om 2 vriendinnen door de markt, helemaal vol met tasjes van lokale winkeliers te lopen. Omdat mensen toch naar Panningen komen voor het shoppen, de markt. En dus ik heb bij de lokale winkeliers allemaal tasjes gescoord. Van groot naar klein. En dan zie je ook een beetje kleur. De Schully komt aangelopen als 2 shoppende vrouwen. Kijk niet naar mij, weet je wel, maar doe gewoon kletsen. Maak een grapje, weet je wel, dat je lacht. Maar dat je in ieder geval, weet je wel, zo... Snap je wat ik bedoel? Ging dat wel goed? Deed je dat goed? Ja. Wat we doen er bij jij? En nou begin ik het ook steeds wel leuker te vinden om mensen te fotograferen. Als alleen wat ik zeg, mijn honden die vinden alles prima en leuk en spontaan. En mensen moet je af en toe aansturen en dat vind ik lastig. Ja, het is veel leuker. Ja. Ja, super. Dat is echt heel leuk. Dit is leuk, toch? Ja. Dat is wat ik bedoel. Ik heb eigenlijk alleen nog maar dieren echt gefotografeerd. Dus alles nou wat daar buiten valt is wel echt nieuw.
En daar hoop ik echt nog wel in te leren. Ja. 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 Dus net als nou zijn er heel veel mensen in beeld. Dus dan moeten we eigenlijk dan op dat moment eigenlijk aanlopen. Toch? Dat het hier bomvol is eigenlijk. Zie je, hier gebeurt veel meer. Ja. Mijn naam is Jos Joosten. Ik woon sinds 12 jaar in Helden. Daarvoor heb ik 35 jaar op Heibloem gewoond. Mijn hobby's zijn fotograferen natuurlijk en de natuur. Ik ben voorzitter van IVN Helden en omstreken. Sinds een jaar of 4 ook natuurgids van IVN. Dus dat zijn eigenlijk mijn hobby's. En wandelen en fotograferen, dat gaat heel goed samen. De natuur is altijd mooi, hè? Het maakt niks uit in welk jaargetijde dat je gaat fotograferen. Je ziet beestjes die je normaal niet ziet, dan loop je gewoon langs. En nou, ja, soms zoek je ze gewoon als je macrofoto's gaat maken. Dus de combinatie is super. Kan ik aanbevelen. We gaan een foto maken op het Mariaplein van zeg maar de pool van vroeger en de kiosk die er staat. Ik vind de kiosk eigenlijk het middelpunt van Helden. Als je goed kijkt, dan zie je in het midden een waterput staan. En die waterput was vroeger eigenlijk een hele grote pool water. Daarom heet het nu ook de Pool. Daar, door de Pool is eigenlijk Helden een beetje ontstaan. Er werden boerderijtjes rondomheen gebouwd en zo is langzaam Helden ontstaan. We hebben hiervoor nog een oude waterpomp staan. Die is van Giedijzer. Die pomp die is best wel zeldzaam. Er zijn er toen heel veel van gemaakt, maar er zijn er een paar overgebleven. Er zijn er een stuk of 3 in Nederland, verder niks. En op de achtergrond hebben we onze kiosk. Eigenlijk is dat het middelpunt van Helden. Dus eigenlijk wel heel mooi. Als je aan de onderkant kijkt, zie je ook al de oude dorpskernen van Helden toen de tijd. Toen was het nog geen Pelemaas. Al 30 jaar ben ik sportschutter geweest. En dat deed ik best wel graag, buiten en zo overal. Maar op een gegeven moment gingen alle buitenbanen dicht. Dan moest ik binnen gaan schieten en dat vond ik eigenlijk niks. Dus daar ben ik ermee uitgescheid. En toen ben ik langzaam gaan fotograferen. Dat is eigenlijk ook schieten, maar dan op een andere manier. Ik ben Jacques Kok, 66 jaar, nog werkzaam. Ik mag nog 3 maanden werken en dan mag ik met pensioen. Dus dan hebben we veel meer tijd voor het fotograferen. Vroeger ooit een keer analoog begonnen, met rolletjes, zelf ontwikkelen. Op een gegeven moment komt dat een beetje in verval en dan doe je niks meer. En dan op een gegeven moment kwam het digitale weer op en toen heb ik dat weer opgepakt. En zo langzaamaan weer begonnen. Kleine camera, steeds verder uitgebreid. Je krijgt steeds meer interesses, je loopt tegen beperkingen aan, dus je gaat weer meer investeren. Nou, en dan zo ga je verder. Ik doe eigenlijk van alles, maar het liefste doe ik modellenfotografie en concertfotografie. Fotoshoot, vooral in de studio, kun je mooi spelen met het licht. Daar heb je dan helemaal de regie. En daar tegenovergestelde, met concertfotografie,
dan ben je helemaal afhankelijk van de omstandigheden. En om daar dan weer iets, de juiste momenten, emoties, met de combinatie met het licht te zoeken, dat vind ik ook wel heel mooi. En genieten van de muziek natuurlijk ook nog. Ja, de Steenoven, daar heb ik voor gekozen. Ik vind het een mooi gebouw, oud gebouw, helemaal gerenoveerd. De hele strakke, moderne entree aan de voorkant met die zinken platen. Daar los aangebouwd, vind ik prachtig. Ja, ik probeer veel te gebruiken van zonlicht, vooral tegen de zon in. Op dat moment zoeken naar harde contrasten. Vooral omdat het oud en nieuw is, dat contrast wil ik ook terugbrengen. Probeer ook terug te krijgen in het licht van de foto. En het totale beeld, wat zware contrasten. Dat heb ik voor ogen. Nou, het spannendst vond ik de allereerste opdracht. De allereerste opdracht, dat vind ik echt de moeilijkste. Maar de mooiste waar ik naar uitkijk is de laatste shoot. Ja. Dat is wel mijn ding. Spelen weer met licht, proberen de goede hoek te vinden, met een model, mooi aangekleed, met de visagie. Geweldig, dat zie ik wel zitten, ja. Fotografen, het is tijd voor de beoordeling van jullie eerste opdracht. Ik ben benieuwd wat jullie in jullie eigen dorp hebben gefotografeerd. De foto's worden beoordeeld door juryvoorzitter Dick Holthuis. Hij heeft een waanzinnig portfolio, van architectuur tot covershoots met modellen. Een veelzijdige fotograaf. Ook Rai Scheijen is een vast jurylid. Ik werk bij de Limburger, de grootste regionale krant van Nederland natuurlijk. Ik ben er eigenlijk verantwoordelijk voor het goede beeld uitzoeken bij de belangrijkste verhalen wat we maken. We maken per dag zo'n 150, 200 verhalen. En bij de top 10 verhalen zorg ik dat daar fatsoenlijk beeld bij komt. Of door middel van een fotograaf aansturen, of een illustrator inhuren, of zelf beeld bij zoeken bij de bekende beeldbanken. Ook is hij jurylid van de Zilveren Camera, een wedstrijd voor fotojournalistiek en documentaire fotografie. Karen Jacobs en Joyce Krane van Fijn Magazine zijn deze keer de gastjuryleden. Samen met Joyce kijken we altijd, we maken tekst, we schrijven artikelen en de foto's moeten dat eigenlijk gewoon versterken. Dat moet de aandacht trekken van de lezer en dan moet je denken van wow, ik ben meteen getriggerd door die foto, ik ga het verhaal lezen en dan wordt het eigenlijk helemaal een mooie bubbel waar de lezer dan helemaal in opgaat. Dat moet een foto doen, moet iets raken, die moet je bijblijven. En ja goed, dat vind ik heel belangrijk en dat vinden we bij Fijn ook heel belangrijk inderdaad. Er moet iets gebeuren. Karen, wat vind jij van de foto's? Nou, ik vond het wel heel spannend om te kijken, want ik vond het heel leuk dat ik hier jury van mag zijn, ook namens Joyce van Fijn. Dus ja, ik vond het heel verrassend. Het was heel divers, allerlei verschillende kernen en een heel andere manier van fotograferen. Ik heb heel goed gekeken wel naar de opdracht. Dus ik denk van, ja, wat is de opdracht van laat zien waar je kern voor staat. En ik kijk er een beetje uit, ik ken de dorpen natuurlijk wel, maar ik kijk een beetje uit het oog van de bezoeker. En wat zou een bezoeker trekken naar jouw dorp? Het viel me op dat er weinig mensen op stonden eigenlijk. Ik had wat meer leven in de brouwerij willen zien. Maar in het algemeen vond ik het wel een heel leuke opdracht om te jureren, ja. Nou, je ziet nog wel dat het begin van de wedstrijd is. Dus ja, er moet nog wel wat gebeuren volgens mij. Maar goed, er zaten er een paar bij dat ik echt dacht van wow. En sommigen denken van nou ja goed, dat doet me niks. Ik werk veel met fotografen en ik moet er wel een gevoel bij krijgen. Dus meteen dat ik een foto zie, dan moet ik me pakken en ik denk dat de kijkers dat ook hebben. Hallo, heen met inzending uit Schoenhal dorp. Deze keer een foto gemaakt op de pool, op het kiosk, maar ook in Schoenenkerk. Door gebruik te maken van een langere sloetertijd heb ik actie in de foto weten te leggen. De eerste foto. We zien een dorpsgezicht in Heldendorp. Deze foto is een foto met veel schaduwen. Waar ik van denk, dat maakt de foto niet echt beter. Wellicht was een ander moment op de dag beter geweest. Wat de jury hierin ook miste, zijn eigenlijk wat mensen. Ik weet zelf uit eigen ervaring dat er diverse activiteiten altijd zijn op het plein.
En dat zie je hier eigenlijk bijna niet. Dus wellicht was het beter geweest op een ander moment met ander licht en met wat meer mensen in beeld. Het is natuurlijk altijd moeilijk, ook in ons Schoenhelge dorp, om daar iets moois te maken. Dan komen we toch steeds op de pool uit. Daar heb ik ook dan voor gekozen. Blij met de waardering die ik heb gekregen. Dit is mijn entree vanuit het noorden van Beringen. Hoe een omstreden gebouw toch fotogeniek kan zijn. Dit gebouw noemen ze volgens mij ook wel het verdriet van Beringen. Dat oude gebouw. Het staat er wel mooi in het avondlicht. Maar dat is het dan eigenlijk volgens de jury ook wel. Het is niet de beste foto van dit gebouw. Aan de rechterkant van het gebouw zien we andere oude gebouwen die eigenlijk een beetje in de schaduw staan. Het contrast is vrij vlak. En als je dan toch per se dat oude gebouw had willen laten zien, ja, dan hadden we wellicht vanuit de jury liever een ander perspectief gezien, van een ander standpunt. Ik weet dat er bijvoorbeeld aan de achterkant een kanaal ligt, daar had je gebruik van kunnen maken. Of er ligt ook een rotonde, dan had je meer de dynamiek van het verkeer erbij kunnen nemen. En toch het gebouw. Dan had je ook een soort ligging, locatie gehad, waar je dit gebouw dan had kunnen zien. Ik vond het juryrapport heel terecht. En ik wist ook meteen, mijn foto valt helemaal onderaan, want er zit geen persoon in. Er zit niet iets in wat mensen trekt van, daar moeten we eens gaan kijken. Maar op zich vond ik het wel een mooi plaatje, maar niet wat de jury ervan verwacht had. Waarom heb ik voor deze foto gekozen? Nou, als je aan Panningen denkt, denk je aan winkels, je denkt aan de markt en je denkt aan de horecagelegenheid. Het is hartstikke bruisend, het is toeristisch, het is multicultureel. En volgens mij, als je goed naar de foto kijkt, heb ik alles in deze foto vast weten te leggen. Een fraaie plaat. Je ziet echt goed waar Panningen voor staat. Het winkelhart van de regio. Het is een mooie doorkijk van winkelend publiek op de markt. Een beetje een zonnetje had de foto echt perfect gemaakt. Maar goed, ik was die ochtend wel blij dat de zon niet volop scheen. Maar goed, met een beetje meer zon was het beter geweest. Mijn keuze is gevallen op de ringoven uit 1909, die nu volledig gerenoveerd is. De voormalige steenfabriek vind ik bijzonder door de combinatie van het oude en het moderne. En daarom heb ik gekozen voor grote contrasten in mijn foto. Met een 15 mm groothoeklens. Een foto van een oude steenfabriek in Panningen. Deze foto past volgens de jury beter in het kader van architectuur dan in het kader van een dorpsportret. Een zeer gewaagde keuze om ook met de zon in de camera te werken, maar dat heeft hier goed uitgepakt. Dus, al met al, een redelijke opname. De eerste opdracht vond ik een van de moeilijkste. De dorpsgezicht, zeg maar, dat vond ik een van de moeilijkste. Nou, dat bleek ook wel in het juryrapport. Maar goed, ik ben heel blij met die foto en ik kan me ook wel vinden in het juryrapport. Hier de bijdrage van de foto van Helde. Je ziet in het midden een put. Vroeger was dat de pool. En op de voorgrond zien jullie een best wel zeldzame gietijzeren pomp. En op de achtergrond die kiosk, het middelpunt van Helde. Wat de jury het eerste te binnen schoot toen hij deze opname zag, is dat op deze dag, op dit moment, iemand een foto heeft gemaakt die er geen zin in had. Althans, die indruk wekt het. Voor het maken van een foto moet je vaak een beetje moeite doen. Dus op het goede moment, goede perspectief, goede objectieven, om toch een en ander eruit te lichten. Ook was het mooi geweest als er wat mensen op hadden gestaan. Die ontbreken hier eigenlijk totaal. Het is een stil leven zonder mooi licht, maar ook zonder enig verhaal volgens de jury. Sommige dingen klopten wel, maar ik had het idee dat ik het niet moest doen waar mensen alles bij zitten. Dus voor mij was het eigenlijk, was de opdracht dan schijnbaar niet zo duidelijk voor mij. Maar verder kan ik het er wel in vinden, ja. Ik heb deze foto gemaakt omdat dit toch wel de kern van Baarlo is, het centrum van Baarlo. Café Centraal, ook goed te zien. Zondag was hier een jaarlijkse AMI-day voor de 19e keer. En ik vond het een goede combinatie om daar een foto van te maken. 150 auto's uit binnen- en buitenland. Een groot spektakel.
Een zeer fraaie locatie met ook een meiboom in beeld. Precies op het goede moment gefotografeerd. De jury vindt wel en denkt dat het fraaier was geweest als de foto vanuit de andere kant was genomen. Dan had je en Café Centraal en de kerk nog goed kunnen zien. Maar goed, al met al een mooie foto. Ik was niet de slechtste in ieder geval, daar was ik al heel erg blij mee. Ja, je wilt niet als laatste eindigen, ook niet om zo al te beginnen. En ja, goed commentaar was dat er misschien beter was geweest dat de foto van de andere kant genomen had kunnen worden. Daar kan ik me wel aan vinden, maar Café Centraal had ik toch wat meer op gezet. Want ik wilde de kindertjes die op de trappen zaten, wilde ik er ook bij hebben. Dick, jullie hebben anoniem gejureerd, dus jullie weten niet wie de winnende foto heeft gemaakt. Nee, dat weten we niet. We vonden het wel zo mooi dat we niet wisten wie welke foto heeft gemaakt. Dat is ook iets dat ons niet beïnvloed heeft. Dus we zijn erg benieuwd wie uiteindelijk heeft gewonnen. Hier de winnaar. Dankjewel. De winnaar van de eerste opdracht is Saskia. Gefeliciteerd. Ja, ik had het niet verwacht, want ik vond er zaten een paar echt hele mooie bij. Dus het was wel een beetje een verrassing, ja. Maar ik vind het Saskia terecht de winnaar. Ze is erg mooi bewerkt. Goede kleurbalans weten te behouden en mooie details. Saskia gaat aan kop met een 7,5. Marco en Jacques volgen met een 6,9 en 6,6. G heeft een 6,2 en Marta en Jos sluiten de rij met een 5,7 voor Marta en een 4,7 voor Jos. Volgende week de tweede opdracht. Dan gaan de kandidaten in 3 luik maken bij de repetitie van het draaksteken. Er zijn spelers bij die indrukken van die gezichten, die expressies. Ja, super mooi. Ja, ik vind het heel lastig. Dus wat ik zeg, ik vind normaal 1 op 1 vind ik makkelijker fotograferen als heel veel mensen.